heel veel over de wijk vertellen. Ik kom niet uit de buurt. Dus Oh, het zou heel erg lastig worden. ja. Ja. De kleine man. Maar een vriend van u? Dit is een vriend van mij, ja. Oké. Ja. En als u niet uit de buurt komt, u komt van buiten de provincie? Of van... Nee, in de provincie. Oké, Maar niet uit Venray. oké. Maar wel een Limburger? Ik ben in Limburg. Ja, Ja. oké. Ja. Nou, bij ons gaat het vooral om mensen. En alle mensen hebben een verhaal. En wij nemen altijd gesprekken op. Daar gaan we niet meer in knippen, omdat wij graag eerlijke televisie maken. Ja, oké. En wij zijn dus echt gewoon geïnteresseerd in de mens. En Ja, u overvalt me er een beetje mee. Dus ik weet niet wat ik daarover moet vertellen. nee, ik ben benieuwd naar u als mens. Nou ja, ik ben Mohammed, ik ben 39 jaar, geboren en getogen in Venray. Oh, dus u bent wel geboren en getogen hier? Ik ben hier geboren en getogen, inderdaad. Oké. En ja, altijd met plezier gewoond. En nu woon ik in een kerkdorp van Venray. Ah, Ook met plezier. En that's it eigenlijk. mag ik weten welke kerkdorp? Oostrum. Ah, in Oerstrum. In Oostrum. In Oerstrum. Ja. Is lastig nou, want de weg is afgezet, hè? De weg is afgezet, ja. Ja. Ja, vervelend, maar prima. Mag ik je zeggen? Ja, dat mag Ja? u. Ja, Mag ik even absoluut. naast je komen Je zitten? mag ook naast me. Ja? Ja hoor. Want ik word door L1 betaald om gesprekken te doen met mensen. En tijdens die gesprekken verwachten ze van mij dat ik goed oplet. Oké. Ja. En nu zag ik jouw t-shirt Ja. en dan denk ik bij mezelf, Ja. dat kan toch geen toeval zijn? Of dat toeval is, dat ik dit shirt draag? Of, Nou, dat je een shirt draagt met daarop Gaza. Nou, toeval, wat is toeval? Nou ja, Wat? iedereen heeft het erover, hè, op dit moment. Ja, ik vind dat het wel onderbelicht is als u een eerlijk antwoord wilt hebben. Nou, ik heb graag eerlijke antwoorden Ja. en goede verhalen. Ja. En als jij met dat t-shirt rondloopt, dan denk ik bij mezelf, dat speelt voor jou. Dat is belangrijk voor jou. Absoluut. Ja. En dan zeg jij onderbelicht. Ja. En dan ben ik heel benieuwd, wat is jouw verhaal over de situatie daar? Nou, ik heb daar niet zozeer een verhaal over. Ik heb daar wel een mening over, maar die hou ik graag voor mezelf. Ik vind vooral dat we goed moeten kijken naar hoe we de informatiestroom vanuit het verre westen, het verre oosten, het verre zuiden goed over kunnen brengen op de mensen hier bijvoorbeeld. Ja, En ik heb niet per se het idee, en waarom heb ik dat niet? Omdat ik mijn informatie vanuit verschillende kanalen op wil halen. Niet per se het idee dat we met de Nederlandse media een zuiver en een objectief beeld geschetst krijgen. Dus ja, vandaar dat ik zeg, ik vind het een beetje onderbelicht. snap ik. Ja. Ja, dat snap ik heel goed, want Heeft u dat idee ook? Of denkt u van, nou, Nou, dat zal wel meevallen? ik kijk naar heel veel berichtgeving zelf en dan stel ik mezelf dezelfde vraag die jij jezelf ook stelt. Ja, nou, dat vind ik goed. Wat moet ik hier nou van vinden? Ja. Maar ik ben iemand met een journalistieke opleiding. Eigenlijk heb ik maar één taak en dat is de waarheid. Ik vind dat altijd de waarheid aan het grote publiek dat je hebt Ja. verkondigd moet worden. Ja. En soms denk ik bij mezelf van, ja, wat moet ik hier nou van vinden? Als ik dit zie, als ik dit hoor, omdat het vaak ook heel eenzijdig is, hè, wat belicht wordt. Dat vind ik ook. Mensen die niet aan het woord komen, Nou, ik vind bewust of vooral- onbewust, die hebben vaak geen stem. En die worden niet gehoord. Eens. Ik vind vooral dat we iets moeten doen aan waarheidsvinding. Hè. Laten we vooral alle informatiestukken en alle puzzelstukjes op gaan halen bij de bron. En laten we dat eens presenteren aan de wereld. Ja. En ik denk dat we daar wel een beetje tekort in schieten. Ja. Ja, dat vind ik wel. Even, want ik kies helemaal geen partij in dit. Dat bezweer ik je op mijn blauwe ogen. Ja. Maar ik vind het heel lastig om te gaan met
items waarin ik bijvoorbeeld zie dat er 6 Israëlische gijzelaars dood zijn gevonden. Maar ook, en dat maakte echt enorm veel indruk op mij, iemand van Arabische afkomst die, hoe zullen we het zeggen, krijgsgevangen was gemaakt door Israël en die de meest vreselijke dingen heeft moeten doormaken. Ja. En toen ik die man daarover zag vertellen wat hij allemaal had meegemaakt aan martelingen en vernedering, en dan denk ik bij mezelf als vredelievend mens die geen partij wil kiezen, wat doen mensen elkaar soms aan? Nou, ik denk dat we met z'n allen kunnen concluderen dat de wereld niet helemaal fair is en dat het niet eerlijk verdeeld is. Maar bij uw introductie gaf u aan dat we het over de provincie zouden hebben. Ja, en nu gaat het over... maar toen had ik dit nog niet gezien. Ja, nou ja, nu gaat het over de kwestie in Palestina / Israël. En daar wil ik het graag met u over hebben tijdens een kopje koffie in privésferen. Okay. Maar als u vragen heeft over de provincie, dan wil ik die best wel beantwoorden voor u, hoor. Geen probleem. Maar waarom ligt het zo gevoelig? Ligt het zo gevoelig om in de openbaarheid iets te zeggen daarover? Nou, nee, niet zozeer in de openbaarheid. Ik ben iemand die heel transparant communiceert. Ik denk dat degenen die mij kennen dat ook wel kunnen beamen. Okay. Maar ik denk niet dat dit de setting is waar we het moeten doen. Ik denk niet dat dit het is. Nee. Ik heb net verteld, wij monteren niet in deze opname. Nee, maar dus we gaan het niet verknippen of zo. Nee, en ik krijg nu, vertrouw ik u op. En ik krijg nu de kans om met iemand daarover te spreken, ja. in alle vrijheid. Ja. Dan is het voor u ook een kans om in alle vrijheid iets te zeggen. Ja. Maar dan zegt u van liever niet. Volgens mij gaat het item ergens anders over. Dat is het meer, toch? Nou, nee, maar ik snap de verwarring. Omdat in het begin had ik het over Limburg. Ja. Maar de achterliggende gedachte bij dit programma is altijd om bij mensen die ik spreek ook een tweede laag aan bod te laten komen. En dat is echt de persoon achter de mens die ik spreek. Ja. En toen zag ik dat en toen dacht ik bij mezelf van ja, dit is een kans voor mij als journalist om iemand zijn verhaal te laten vertellen. Hoe denkt hij daarover? En daar krijg je van mij alle gelegenheid toe. Maar ik snap, want het is heel lastig, het is heel complex. Ik geef het je te doen om precies wat jij zegt. Je had het over puzzelstukjes, hè? Ja. Alle puzzelstukjes die je bij elkaar moet plukken voordat je echt het volledige verhaal kunt. Ik vind dat je geen nieuws kunt presenteren of kunt uitbrengen als je maar van 10% of minder, ik heb geen idee, op de hoogte bent. Of geïnformeerd bent via een bepaald kanaal wat misschien niet altijd even objectief is. Ja. Dus vandaar dat ik aangeef van, doen we eens eerst aan waarheidsvinding voordat we alles maar klakkeloos... Fact-checking ook. Ja, dus. Waarheidsvinding, fact-checking, Nederlands, Engels. Ja. Nee, ik ben het met je eens. Maar ga dan waarheidsvinding toepassen en ga dan zelfs even alle informatie ophalen vanuit verschillende media of vanuit de bron zelf. En leg het dan, werk het dan de wereld in. En dat is iets wat ik wel mis aan de media hedendaags. Ik kan... Vind ik jammer. Ja, vind ik ook jammer. Ik kan een heel eind in jouw denkwijze, echt een heel eind in jouw denkwijze meegaan. Je zou een journalist kunnen zijn. Of kunnen worden. Ongetwijfeld. Maar ik heb andere ambities. Wat zijn jouw ambities? Een leuk gezin stichten wat ik al heb en daar goed voor zorgen. En zorgen dat we goed met elkaar, naast elkaar en met elkaar kunnen leven. En daar hoort natuurlijk werk bij en daar moet je voor werken. En we zijn altijd hardwerkende jongens geweest en dat zullen we ook altijd zo blijven. En aan de hand daarvan lekker genieten van het leven en iets minder bezig zijn met wat er allemaal in de wereld gebeurt. Ja. Dat heeft onbewust toch wel een effect op in ieder geval op mij, op de mens. Ja, op mij ook.
dat is lastig. Ik vind dat met elkaar en naast elkaar. Absoluut. Dat vind ik een hele mooie... We leven wel naast elkaar, maar nog te weinig in mijn optiek met elkaar. Ja. En dat is tweeledig. Enerzijds is er weinig interesse in elkaar, waardoor je ook gewoon niet weet of te weinig weet van mekaars achtergrond om te zien of je wel of niet bij elkaar past. Er wordt in mijn optiek ook een kloof veroorzaakt door media. En bepaalde politici. Ook. Ja. Ook. En daar wordt zoveel de nadruk op gelegd dat het uiteindelijk effect heeft op de denkwijze van een groot deel of misschien een klein deel. Die zwijgende meerderheid die je vooral op Facebook tegenkomt. Die is er, ja.